Wij doen Youth een escape room battle. Echt domme groep. Alleenig? Het is zo sneu. Is het net hier en al eerlijk? Dat stuurt het toch! Oh, ik ben Jennifer. Ik vind mezelf stak en helder. Ik ben er helemaal klaar mee. Ik ben nu al in die escape room en ik krijg van tevoren een uitlist hoe die werken. Lees uit, ik ben echt heel benieuwd. Hier staat letterlijk op wat je moet doen. De ruimte staat donker, dus de doorkey, doe alle lampen uit. Die is voor mij vol nooit anders. Je hebt de code hier al. Ja, Ja, dit is ook iets wat je collega echt heel snel gaat doen. dit moet normaal maar z'n twaalf, want dan moest dit zich maar verbinden. Nee. Ja, die halen we eruit. Maar bij Willem doen we hem weer erin. Ik weet dus nou alles. In principe ken ik 40 minuten om een jaloeren. Ik gewoon in die escape room zitten en dan al die codes kraken en eruit. Willem, succes hè. Succes. Van de tafelleving. Dat pistool. Wij doen Youth een escape room battle. En het gaat erom water als eerste uitkeert. Maar Willem die heeft een tocht voor de verliezer. Vertel maar. Ja, klopt. Voor degene die er als laatst uitkomt, diegene wordt de kogel maar aan. Nee! Jawel. Ja. Nee! Jawel. Ik heb mooie kleren aan! Ja, ik. Maar ik heb vertrouwen in mezelf. Ik kom wel uit als eerste. Welkom, Escape Room 058 in Leeuwarden. Hebben jullie enige ervaring met escape rooms? Tot nu toe eigenlijk alles zelf. Ik ben er al pik, ik gewoon net uitkwam. We bieden normaal de escape rooms aan vanaf 2 personen. We hebben kleine aanpassingen gedaan, maar voor de rest is 90% hetzelfde. Ik denk domme. Daarom moet ik wel eerst. De king daarna als je inleed hoe het bom had. Succes. Thanks. Jullie draag je dicht en dan staat het uit. Nou, dit is echt super stom, want ik weet natuurlijk ook hoe dat hier een pas geluid. Ik pak hem. Let op, lampjes kind nou aan. Tadadada. Nou, dat is weer de eerste keer maar. Even chillen. Die Jennifer komt er net uit. Stress te volle. Fies te volle stress. Het lijkt het wel een gevangenis. Een beetje krachttraining. Haar ADHD-brein die gaat helemaal tekeer. Dus ik ben heel benieuwd als zij de focus houden kan om daar binnen te stappen en op te letten. Ik ben er echt helemaal klaar mee. Dus ik kom eruit. Je moet even blij wezen. Hey, no way dat die er binnen jouw oer uit kan. Ja! En hoe vaak best geholpen? Net? Leuk niks van. Jawel! Leuk niks van. Echt wel! Maar ik denk oprecht, maar omdat ze dingen eruit halen hebben omdat het alleen nog kent, dat ik het nou redden heb. Nou, dan ben ik heel benieuwd. Ik kom een keer. Oh, wacht, dat weet ik wel. Ik kom eruit. Shit. Ik denk, die is er wel heel rap uit. Nou, heel veel succes. Komt wel goed. Succes. Let's go! Oké. Bingo. We zijn nog net iets een minuut binnen. De eerste sleutel is binnen. Keycard. Badaboom, badabam. Licht. O-P-E-N. Open. Hij gaat best goed hoor. Ja? Hoe vier je die? Hij begint als een speer, maar hij loopt totaal vast nu. Ik zag weinig in deze kamer. Er is gewoon niks te zien. Oh, jawel. Deze. Oh, hier wil ik leuk van. Hier wil ik echt heel leuk van. Dit is zo sneu. Tuurlijk, totdat het ik net. Oh, wat ben ik hier maar fierst en te van zelfverzekerd ingaan. Ja. Beneden, links. Dat stuurt het toch! Willem is een beetje leuk aan het worden. Ik vind het echt wel sneu, want hij begon helemaal zo, oh ja, ik ga er helemaal voor. En de just gewoon dat hij een beetje zo down wordt, omdat het hem net lukt. Oh, ja. Ik ben echt een domme groep. Dat zijn dingen. Ik ben hier fierst te jong voor zo'n ding. Kom op, nog gaan we tempo maken. Nu maken we tempo. Oeh, ik ben echt te dom om te poepen. We gaan door. Stop met fluiten. Hier komt hij aan. Oké. Dit is een magneet. Oh, hij is nog in de tweede ruimte. Dat dacht ik nog. Ik zou het echt prettig vinden als hij heel in die tweede ruimte komt. Heet dat die? Oké. Take AC, ja. Oké, dankjewel dat ik even zitten mocht, maar het zat voor het hek net. Ik ben er helemaal klaar mee. Oh, echt weer. Leukje! Zo'n escape room. Het iemand van tevoren checkt hoe Willem is mijn woede? Leukje! Leuk! Oh. Hey, ik ben er nog als was kleer, mooi. Vader, man. Ja.
op, man! Ik weet het echt net. Ik vind saf volle hoop. Ik vind echt heel volle hoop. De hoop is fut en Zo frustreerd. geduld is op. Die Jennifer, de heet die man, dat vreselijke tierding. Oh, ik ben Jennifer, ik vind mezelf zakkenheldig. Ik ben nu een escape room aan, wauw. Hij weet het niet. Hij weet het niet. Hij gaat nu met dingen bezig die hij al lang heeft opgelost. Ja. Dan stop die tiert dan ik. Dan stik ik lekker het waangje in. Boem, ga ik dan toch naar meer. Ik klap lekker op die stoeldel en ik vind het Obami. Oh, wat vervelend. Oh, boe. Willem, komt ie. Ja. Hoi. Dan blow ik wel lekker op die stoel zitten. Ik keer er net wel. Nee, ik vind je wel mooi. Ik vind de omgeving hier helemaal gezellig. Ik heb het verkeerde in. Ik heb verlen en ik ga eerlijk verlen. Is verstoren heet het om die lachknop te drukken? Leuk. Gewoon, we gaan aangaan. Dat is leuk. Ik ben Jennifer de Vries en ik ga Woem voor kijken. Doe maar dan op mijn holen en dan net als kleren. Oh. Ah, het zit op mijn schoen. Nee. Nog één ding, Charlotte. Hey Willem, Jenny hier. Het is kwartier jongens, dan komt je pas om 10 uur. En zoals het misschien just, heb ik de lijst. Ik weet precies hoe het moet. En ja. Ik wist het! Dat koest dus nooit in 42 minuten hier uitkomen. Toe, jongen. Mislukking van de samenleving. Dat wist ook. Ja! Like en abonneer. En tot de volgende keer. Valt mij, ik heb echt een die cliënt toch? Ja. Fietsie. Ik heb nog een nodig. Ik zit nog meer hier. Hier.